Ziet goed uit, jongens. Ziet er goed uit. Allemaal mensen. Goedemorgen allemaal, het is zaterdag en we gaan vertrekken uit Heunblik. We rijden nu boven over de, hoe heet deze berg, de Hoensrug. En we gaan nu richting Frankrijk. Als het goed is hebben we daar 2 uur en 20 minuten over te gaan. Maar met onze begrip denk ik wel 3 uur. Maar dat geeft niks, want het is een ontzettend mooie omgeving. Mooie tijd om te rijden. Niet felle zon, geweldig. Nou, zien we wat leuks, filmen we dat en op plaats van bestemming filmen we natuurlijk ook. Vroeger hadden we hiervan gedacht van kijk eens zo stijl. Maar we hebben nu zulke steile weggetjes gereden dat we zeggen van nou dit valt nog wel mee. We waren hier in Sonnenberg. Daar hele mooie bruggen. Gaan we over de brug heen. Slaan over 6,5 kilometer. Zandvoort 69. Mooi plaatsje. Heel veel slingerwerk door de bergen. Zijn we nu in een plekje gekomen. Plaatsje. Straks even kijken of het geeft.
netjes en schoon. Geen papiertjes, bekertjes of flesjes op de weg, niks. Overal waar we door het dorp rijden, super schoon. Hier tegen de Frankrikse grens aan. En allemaal kraampjes met wijn. Hier ook weer wasserwijn. En kartoffel met appel. Is je spakje? Ja, helemaal. Je moet eten. Een stap voor de film. Nou, zijn we hier nog wel in Duitsland. Dat de eerste kraampjes hier al met wijn, appelwijn, valserwijn en kartoffelappel. En Geertje die zal direct even, daar loopt ze al. Ik zal eens even kijken wat er in de handel is. Naar Vanische Oekerstraße. Duitsland. We kunnen elk moment in Frankrijk komen. Kan niet ver meer zijn. Bobbental zijn we nu. Nou, zoals je ziet, over 1000 meter Frankrijk. Gelukkig hebben we het op een camera. Dan Geert zien we te let met een fototoestel. Ik heb het al zo gezegd. Ik zei, we komen bijna bij de landsgrens. Maar nu is het te laat. Gelukkig hebben we het op een camera weer. Oh, dit is het. Hier zijn we in Frankrijk. Een minuutje of 6 rijden naar de eerste bestemmingplaats, hier waar we beginnen met de Elsa-route. Even zien of we daar eerst even overnachten kunnen, want het is nu inmiddels alweer 3:15. We zijn vanmorgen eigenlijk om 1:30, 9:30
Ons eerste plekje is Weiler. Nou, hier staan we dan in Frankrijk, net over de grens bij Duitsland. De eerste, het beste plaatsje wat we hier tegenkwamen. Ik heb hem gegoogeld, of al even op campercontact gekeken en was dit plekje. Vlak bij het zwembad moet het hier wezen. Wat het zwembad hier is, weet ik niet, maar hier een speelplaats. En hier een leuk plekje. Ik zal eens even naar die informatiebord lopen. We zitten hier in Wissembourg. Nou weet ik het weer. Dat is een plek, hoofdplek hier, waar ook de route begint van de Elzas. En we staan hier even kijken als ik het op het bord kan vinden. Nee, er staat nergens een pijl. Het is gewoon denk ik het hele gebeuren hier. Maar er staan meerdere. Een leuk plekje voor het overnachten. Prima plek. Ik zit hier op een bankje en ik denk, wat hoor ik hier toch? En dan hoor ik net of hoor ik water. Dus ik zal eens even kijken, want volgens mij is hier in de buurt een waterval of zo. Nou, hier komt het geluid dus weg. Hier staat een waterradgebouw. Dit is een riviertje wat hier dan langs loopt. En daar loopt het water gigantisch weg. En hier zit ook nog een waterrad op deze kant van de muur, zie ik wel. Ik kan er helaas niet komen. Ik zal even wat dichterbij komen. Hier zitten de tandwielen. Nou, je kan zien dat dit jaren niet in gebruik is. En dan hier, zoals je ziet, dat ik op mijn hoek kan kijken. Nou ja, daar is het waterrad. Verder kan ik helaas niet komen, want er zit een deur. Oh, misschien is die wel los. Even kijken, hè? Nee, helaas. Die zit op slot. Maar wel een heel mooi gezicht zo. Ik zal hier even een foto van maken. Heel mooi. De waterval even van deze kant. Ook heel mooi, hè? Deze kant. Het loopt die kant uit. En heel veel mensen op de been. Heel veel mensen. Zelfs Geertje is op de been. Het lijkt wel een aanzegkaart, zegt Geertje. Zo mooi. Heel mooi gezicht. Nou, hier nou een stukje oude, ja, een oude stukje ruïne van wat ze overgehouden hebben. Het Huisgenotencentrum. En daar in de verte 2 kerken. En dit is een heel oud straatje waar een riviertje doorheen loopt. Schitterend gezicht, hè. En dan zijn we hier nog maar een goed uurtje. Kijk, bekijken wat er allemaal nog komt. Hè? Zo mooi om te zien hier. Hier het treintje. Ik weet niet dat hij vandaag rijdt. Dus ik straks even kijken. En hier is dat beroemde dak. Van ja, ik had iets gelezen over de zoutwinning of zoiets. Hier heeft iedereen het dan over. Wel heel leuk hoor. Zie dat ik inzoomen kan. Dat is het verste.
Super mooie omgeving hoor. En zo netjes. En leuk. Heel nostalgisch. Gezellig. We gaan om koffie. Jammer dat de auto's ervoor staan, maar dan nog een beetje in beeld. Hier ook weer een gigantisch groot gebouw. Mooi hek, toegangspoort. En moet je eens kijken wat daar in de verte staat. Daar staat gewoon onze camper. Midden in het centrum. Perfect plekje. Dus voor degene die hier ook eens een keer komt. Even kijken naar zijn plek is. En dan kun je hier zo heen rijden. We hebben ons eerste plekje verlaten, net over de grens van Duitsland, Frankrijk. Mooie filmpjes gemaakt, denk ik. En we gaan nu naar Wunsbach. Dat is een historisch dorpje, historisch dorpje. En nu wel druk op de weg, zie ik wel. Maar we zijn er bijna, dus tot zo. Wunsbach. Op ons verlanglijstje en als we alles moeten belopen dan komen we er nooit. Dus ik denk dat het zo wel heel mooi is. Maar wie weet. Wel heel mooi hè. Ja. Hier ook nog een keer hoor.
bunker ergens, maar dan moet hij vlakbij wezen. Smal weggetje. Fort Schoenenburg of zoiets. Grote bunker. Nou, daar hebben we ook heel veel van toen in Frankrijk aan de kust gezien. Hè? Bij daar ook nog een oude wagon. En die spoor die loopt daar regelrecht daarheen. De Vogeltjeshoek. Nou, dan staan we hier mooi op de camperplaats Zoutsoetsverrets. En het is hier gratis. Het plekje achter een grote, daar in de verte een grote supermarkt. En met genoeg ruimte voor een stuk of wat campers. Ik denk een stuk of, ik heb een stuk of 5 staan. En daar een stuk of 3, 4, een stuk of 9 denk ik. En als het nood aan de man is, kan je daar ook nog staan, denk ik. Nou, zullen we even naar de verzorging lopen. Ja, dat is hier dus een klein plekje, maar goed genoeg. Water, wc-lozen. Ja hoor, hele leuke plek. Nou, we gaan deze camperplaats weer verlaten. Mevrouw loopt nog even naar de Metz Supermarché. Dat is hier 100 meter vanaf de camperplaats. Want ze haalt even 2 gebakjes. Want we zijn vandaag 30 jaar getrouwd. Dus, oh, ze loopt nu een andere kant uit, zie ik wel. Nou, dus dat gaan we even vieren met 2 gebakjes. Misschien nog even uit eten, dat zien we nog wel even. Hebben we eergisteren ergens ook al gedaan. Maar nou, we gaan straks weer starten. De route, we gaan weer verder. En zien we weer leuke dingen. Dan gaan we daar weer natuurlijk van filmen. Tot later. Hier komen ook vuilnisauto's langs. Dit is mooi al. Nou, na een ritje van een 3 uurtjes ongeveer door de mooie dorpjes heen zijn we hier bij een wijnboer. En dan gaan we even binnen kijken. Mooie omgeving. Kippenhok. En hier is het dan. Geertje staat bij de wijnranken. Om te zien wat voor soorten het allemaal zijn. Er staan allemaal namen onder.
Nou, de water is hier heel schoon. Dat zie je zo wel. Je ziet het water haast niet eens. Allen Fassen Inox. Ja. Weil wir haben angefangen in 2002 hier. Aha. So wir haben kleine Hohlfass und die Großvater. Oké. Für Okay. das Cremant Chardonnay. Und hoeveel liter is dat? Das ist 6000 Liter. 6000 liter. Hier. In één ding. Ja, in eine. Einde ding. Ja. Die kleine hier 2000 Liter. Hier. Oké. Und die große 5000 oder 6000, ja. Ja. 100 Kilo. Ja. Und wir werden hier die Trauben und sie gehen in das Tür auf in den Press. Ja. Geperst. Ja, Ja. und hier wir können 400 Liter machen. 400 liter. Ja, Press. Und sie Okay. gehen mit die Pompe Ja, ja, ja. En in dan die geht het. andere Fass. Nou, hier is die wijnboer. Net 3 flesjes gekocht en 2 mooie glazen. Maken we nog wel even een fotootje van. En ze zei dat daar, uit die bergen, daar beneden, uit die wijnranken, deze wijn gemaakt werd. Dus, nou, hartstikke leuk. Er worden leuke filmpjes gemaakt binnen, wat van haar heen mocht. Nou, tot nader. Zo, we gaan vertrekken vanaf deze mooie H4 Muller domein, de wijnboer. En we gaan nu richting Molsheim. En daar is een Bugatti museum. Als hij open is, weten we nog niet, maar we rijden er in ieder geval heen. Tot later! Dit is een vriend, denk ik. Hier waren we gisteren nog al langs gereden naar de wijnranken en heel leuk dorpje. Ik denk eerst iets en dan gaan we morgen nog even een keer weer langs. Smalle weggetjes. En dat ze hier de auto's dan ook nog even parkeren is ook nog hartstikke mooi voor ons natuurlijk. Het blijft een uitdaging. Het blijft wel even een uitdaging. We hebben hier Delga. Links, hè? Keer om, indien mogelijk. Meter sla linksaf naar Westhoffen, D.
omheen wandelen. Wat Erik en Wilma ook gedaan hebben. Maar wij houden het wat korter. Hè? Wij gaan hier direct linksaf. Zoals je ziet wordt het hier al vrij mistig. We hebben nog een minuutje te rijden, dan zijn we er. En we zitten nu op 680 meter. Nou, we staan op een steenafworp van het kasteel. Of de monnikending. We zitten op 761 meter hoogte. En het is hier ontzettend druk met bussen en auto's. Dus we gaan even kijken. Nou, we zijn hier in Le Mont Avant Odile. Nou, zoals je hier allemaal kan lezen. Van 1051. Het is volgens mij een monnikending. Klooster, hè? Monnikenklooster.
Nou, nog veel meer van die dingen. Had je het niet verwacht, een pinautomaat in de muur. Dus als je geld nodig bent, kun je hier zo nog even pinnen. Wat een drukte, wat een drukte. En we gaan nu door de poort. Mooi glas en lood. Nou, zo ziet het er van bovenuit. Nou, zoals je ziet, zie je niks. Je moet hier een hele mooie uitzicht hebben, maar het enige mooie uitzicht is mijn vrouw. Die staat daar. Bonjour. Bonjour. Nou ja, daar kan je nog een stukje zien, maar dit is weinig.
Iedereen bedankt voor het kijken. Word abonnee en klik op het belletje om ons te volgen. En een duimpje wordt gewaardeerd. Tot de volgende keer.